klaar. Lekkere dikbel van de dikbelkoelie van waar gevangen is. Oké, ik ga even het medium roepen en signalen. Ik zag rooksignalen. Wat is er? Wat? Dat ziet niet zo lekker uit. Wat? Dat is een beetje verbrand. Wat is dat? Wat is dat voor spul? Is het met je geburnt? Een hoopje zwart. Wat is dat? Wat is dat? Allemaal op mij steken? Ja? Ik maak het. Jullie opletten. Niet mijn goed. Hé, wacht even. Ik heb op mijn iPad een liedje gezien. Oh, zoeken had te maken met haar situatie. Het is een beetje verbrand. Het liedje heet Burn. Ah, toen was Hey, Geef een groot applaus voor Vlam met Burn. And we're gonna let it down.